Wil je als zelfstandige starten in de zorg? In deze video vertel ik je waar je allemaal mee te maken krijgt. We lopen samen door een checklist met 7 belangrijke stappen. Zo weet je straks goed of het ondernemerschap in de zorg iets voor jou is. Denk eerst goed na of je ondernemer wilt worden en of dit echt bij je past. Zet de voor- en nadelen op een rijtje. Voordelen zijn bijvoorbeeld: je hebt meer invloed op je cliënten, de uren die je werkt en het soort werk dat je doet. Je hebt de vrijheid om je eigen inkomen te bepalen. En daardoor kun je het beter combineren met je privéleven. En je hebt meer afwisseling. Zelfstandig ondernemer biedt kansen, maar het betekent ook dat je veel dingen zelf moet regelen. Zo ben je zelf verantwoordelijk voor je belastingen, je pensioen, verzekeringen en de gevolgen van schade. In de zorg krijg je ook te maken met verschillende wetten en regels waar je als zorgondernemer aan moet voldoen. En je hebt minder zekerheid over je inkomen. Als zelfstandige in de zorg gelden verschillende wetten en regels, waaronder de Wet Kwaliteit, Klachten en Geschillen in de Zorg, WKKGZ. Hierin staat wat goede zorg is en hoe je omgaat met klachten van je cliënten. De Wet Toetreding Zorgaanbieders, WTZA. Deze wet regelt de meld- en vergunningsplicht in het zorgaanbiedersportaal. Hierin meld je je aan als nieuwe zorgaanbieder. De Wet BIG. Hierin staat onder andere welke beroepsbeoefenaren ingeschreven moeten staan in het BIG-register. De Wet Zorg en Dwang, WZD, waarin staat wat je als zorgverlener moet en mag als je onvrijwillige zorg levert. De AVG gaat over het opslaan en verwerken van persoonsgegevens, zoals in je cliëntendossiers. En je hebt ook een verklaring omtrent gedrag nodig, de VOG. Wie straks jouw factuur betaalt en welke wetten en regels voor jou van toepassing zijn, dat hangt af van de volgende dingen. Het soort werk dat je gaat doen. De wet of wetten van waaruit je vergoed wordt. En de manier waarop je zorg gaat verlenen. Dit kan bijvoorbeeld gecontracteerde zorg zijn of werken via een bemiddelingsbureau. Voordat je begint met ondernemen is het belangrijk om te checken welke regels voor jou gelden. Zorg ervoor dat je aan deze regels voldoet. Als je start als zelfstandige in de zorg, schrijf je je in bij KVK. Bij de inschrijving krijgt je bedrijf een SBI-code die overeenkomt met het werk dat je uitvoert. Deze code is nodig voor bijvoorbeeld het aanvragen van vergunningen of declaratienummers. Om je geleverde zorg straks te kunnen declareren heb je ook een AGB-code nodig. Je kunt een AGB-code aanvragen bij Vectis als je een geldige BIG-registratie of registratie bij een beroepsorganisatie hebt. Soms is een keurmerk nodig. Vectis bepaalt de voorwaarden op basis van je specialisme en functieniveau. Als ondernemer moet je staan ingeschreven in het KVK Handelsregister als je een AGB-code aanvraagt. Als ondernemer moet je een administratie bijhouden en ben je zelf verantwoordelijk voor het betalen van inkomstenbelasting en BTW. Na inschrijving bij KVK krijg je van de Belastingdienst een BTW-nummer toegestuurd. Veel zorg is vrijgesteld van BTW, maar niet altijd. Zo kun je bijvoorbeeld wel BTW-plichtig zijn als je werkt via een bemiddelingsbureau. Werk je via een bemiddelingsbureau? Dan is het bovendien belangrijk om schijnzelfstandigheid te voorkomen. Daarnaast geef je jaarlijks de winst van je bedrijf op bij de Belastingdienst. Je ontvangt dan een aanslag voor je inkomstenbelasting en inkomensafhankelijke bijdrage zorgverzekering. Laat je goed informeren over administratie en belastingzaken door een financieel adviseur of boekhouder. Als ondernemer in de zorg voer je allerlei handelingen uit waar iets fout kan gaan. Een klein foutje kan grote gevolgen hebben. Heeft iemand door jou letsel of schade, dan moet jij daarvoor betalen. Daarom ben je bij veel bemiddelaars verplicht om een bedrijfsaansprakelijkheidsverzekering af te sluiten. Maak een goede inschatting van de risico's die je als ondernemer loopt en bepaal of je je hiervoor wilt verzekeren. Dit was de checklist met de belangrijkste aandachtspunten voor het starten in de zorg. Starten in de zorg biedt volop kansen. Goede voorbereiding is daarbij belangrijk. Wil je meer weten? Check dan kvk.nl/zorg.